Greidevogels kunnen alle help die ze krijgen kunnen heel goed broeken. Want verliezen hier ging het door het algemeen striem in. Uit onderzoek doch dikwijls blikken dat alleen nog een plas- en drasgebied net genoeg is. Er worden net meer piekengrut als op oren plakken. Het gaat om de combinatie. Hè? Niet alleen het plasdrassen, maar er moet ik piekievelden omheen zitten. Er moet reisgebieden omheen zitten. Er moet kruiderrijke gaslanden omheen zitten. En dat hebben we hier in Driessen. En dat maakt eigenlijk de kracht van dit gebied. Hier gaat het dus goed met de greidevogels. Maar dat haal je net van die ene op de oren van mekaar. Dat is net, dan praat net over 4 jaar, maar jij er over 20 jaar. Ja, dat is voor het net geleden. Nee. Troch corona is er nou wel een probleem met de fox. Het is op dit stadium wel zo dat wij uw beheer maar de Fox net volledig dwang kennen hebben. Vanwege de jongensklok dan maken we 9 jaar net meer in het veld om foxen te zitten. En die zitten in de periode van, laten we zeggen, februari, zitten ze in hun jachtperiode. Hè? Dan ben je loopzoek, als maar zeggen. En dan kun je het beste pakken. Als ze 1 keer op een gegeven moment nesten hebben en ze krijgen jong, dan is dat schande. Dus maar de fox ben ik heel benieuwd van hoe we daar dit hieruit komen kennen.